had hem bedacht op je vriendin? Yeah. Wat zei je man? Ja, weet ik niet. Zelf niet. Nou ja, ik moet even wat vertellen over Krist. Ik ben hier in Feanwalden op de Krystmerken. En wat de winkelcentrum betreft van Feanwalden, ik vind alle keer hier weer geflopt. Dat is de eerste waar ik zeg gewoon. Je probeert gewoon van de meitsje, de Krystmerken is natuurlijk prachtig mooi. En ja, met vierde zeg maar, met engeltje, met kryststengeltje. Zoek je net weer wat de straatparken bij precies natuurlijk. Hè. Nou, ik weet niet verder al meer. Het zit erin. Het is trouwens best moeilijk nog om daarover te praten. Is het nog wat bezig man? Oké. Ik ben Engeland bekend. Dan moet je de kaas vol.